Ja, zo gewend door iemand. Dat is niet heel de hangel gaat bij ooitje kroeg. Ik kan het laten man zeggen of dat het de grond staat. Ja, die komt er doen. Wat er wij in? Ja, ja. We zien bij Café de Boucher in Kessel, let op. Daarom hoor. Kessel schreef Marijke Groene dagen, muziek gevat door Pim Verliet en de gitarist Jeroen, dat is gewoon van juf Annie. Wij kunnen even kijken of je toch even kan inbreken. Ik kan nog even tussen de lucht door, hoor.